Maar stond hij in de voorhoede en was hij het lichtend voorbeeld voor al die bands die in die tijd Nederlandstalig gingen. En er bestond wel Nederlandstalige muziek en er werd prachtige muziek gemaakt, maar dat het echt popmuziek was, dat het met, met de attitude van de Beatles ging, zeg maar, dat was rond 1980 wel echt nieuw. En je kreeg Cadans, je kreeg Noodweer, je kreeg Het Goede Doel, je kreeg al die bands die toen kwamen. Maar allemaal keken ze natuurlijk naar Doe Maar, naar hoe groot je daarmee kon worden en hoe succesvol je daarin kon zijn. En dan is het interessant om te zien dat Doe Maar al bestond in 1979, toen Henny er nog geen lid was. Die eerste plaat van Doe Maar is heel edgy. Dat is echt meer een punkplaat, zeg maar, die in kleine, obscure clubjes gespeeld werd en waar allerlei schuttingwoorden niet geschuwd werden. Zoals. Leo, nou, ik zal het je besparen. Je hoeft niet bang te zijn voor mijn lul, dat soort teksten waren het. Maar dan komt na 2 jaar komt Henny Vriend. Ja, daar komt Henny daarbij, omdat het met Piet Dekker liep dat niet helemaal lekker. En Henny kijk, ik zei net al, de invloed van Ernst op Henny is dat hij Henny ervan overtuigd heeft dat je overtuigende muziek kunt schrijven in het Nederlands. Dat had hij daarvoor niet gedaan. En Henny heeft Ernst geleerd dat je een band niet per se als een hippiecommune hoeft te organiseren. Want dat was het namelijk. Doe Maar had de lichtjongen en de geluidsjongen verdiende evenveel als de leadzanger. Want die gingen met z'n allen ging die ergens naartoe. En dan, maar toen Doe Maar ontplofte, was dat natuurlijk een beetje onhandig. Dat sloeg nergens meer op. Henny was georganiseerd, je zou kunnen zeggen commercieel, maar dat klinkt een beetje naar. Je moet, als je zo'n grote band hebt, moet je iemand hebben die een beetje de richting geeft. En niet zoals Ernst in als een charmer. Maar die kon, toen ze al een paar nummer 1 hits achter hun naam hadden staan, kon die de avond voordat ze het podium opgingen, kon die zeggen tegen Henny: weet je wat we gaan doen? Zullen we gaan improviseren vanavond? Dat kan je natuurlijk niet doen. Er staan allemaal van die 13, 14-jarige kinderen die met natte ogen staan te wachten op hun grote hits. En dan ga jij een beetje lopen frieken op een dikke split. Dat is ook, dat was ook Doe Maar. Maar ze hadden Henny echt nodig om groot te worden.